belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In totaal 78 werknemers van Damen Ship Repair hebben gisteren te horen gekregen dat ze worden ontslagen. Het noodlijdende bedrijf zegt dat ze moeten inkrimpen. De mensen die worden ontslagen krijgen 3 maanden loon mee. De vakbonden zijn het er niet mee eens en gaan vandaag door met hun acties. Gisteren hebben verschillende leden van het kabinet Pisas gesproken met mensen van de vakbond als met enkele werknemers. Volgens minister-president Big Pisas is het jammer dat Damen overgaat op ontslagen omdat ze tijdens de coronacrisis loonsubsidie hebben gekregen om personeel aan het werk te houden. Op de weg naar Soto is gisteren een man om het leven gekomen bij een auto-ongeluk. Het gaat volgens de politie om de 35-jarige Walter Sambo. Het is al het 11e dodelijke verkeersslachtoffer van dit jaar en de politie benadrukt dat veel mensen die omkomen in het verkeer geen gordel dragen. De politie doet dan ook een beroep op alle bewoners van Curaçao om als ze in de auto stappen een veiligheidsgordel te dragen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800 035 de luna para de viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para te sabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na e momento que você comini abo. Nederland trekt €500.000, dat is meer dan 1 miljoen Antilliaanse gulden uit, voor de restauratie van het Chinese gebouw in de Concordiastraat in Scharlo. Het gebouw is in zeer slechte staat. Het ligt dichtbij het Nederlandse vertegenwoordiging. De vertegenwoordiger van Nederland op Curaçao, Aruba en Sint Maarten, Erwin Arkenbout, maakte dit gisteren bekend. De dood van de 20-jarige Ailey Flaneur vorig jaar in Cerro Papaya is een menselijke tragedie. Dat zei het Openbaar Ministerie gisteren tijdens de behandeling van de zaak. Terecht staat de 20-jarige Stasia die verdacht wordt van het doodschieten van zijn beste vriend. Volgens het Openbaar Ministerie was het geen moord, maar een ongeluk. Het pistool viel uit zijn hand en per ongeluk ging er een kogel af. Er is 30 maanden gevangenisstraf tegen de jongen geëist. TUI moest afgelopen zondagnacht een voorzorgslanding maken omdat er een scheur in de ruit van de cockpit was gekomen. Alle gestrande passagiers zijn inmiddels naar Amsterdam overgebracht. De Extra meldt dat het lokale vliegtuigonderhoudsbedrijf Antilles Aerospace de ruit heeft vervangen. Die nieuwe raam moest worden ingevlogen en daarna met ondersteuning van Miles Construction op het vliegtuig worden geplaatst. Het gaat om een raam dat 200 kilo zwaar is. Gisteren heeft de Koninklijke Luchtmacht haar eerste vlucht met de MQ-9 Reaper succesvol uitgevoerd vanaf vliegveld Hato. De MQ-9 Reaper is een onbemand vliegtuig dat wordt bestuurd door piloten vanuit een cockpit op de grond. Het is voor het eerst dat een Nederlandse MQ-9 een trainingsvlucht heeft gevlogen. Het zal worden ingezet bij de ondersteuning van civiele autoriteiten of voor opsporing en toezicht. Daarbij wordt deels samengewerkt met de Verenigde Staten, onder meer bij counterdrugsoperaties. Het vliegtuig dient voor verkenning en is ongewapend. Gisteren was het precies 80 jaar geleden dat er 15 Chinese zeelieden van Shell werden vermoord op Curaçao door bewakers van de olietankers. Die gebeurtenis is bekend geworden onder de naam de Aprilmoorden. Die moorden werden gisteren door de Stichting Eerherstel Oorlogsslachtoffers Curaçao herdacht op de locatie op Suffisant. Het ging om Chinese arbeiders die werkten voor de Curaçaose scheepvaartmaatschappij. Ze gingen in 1942 in staking omdat ze niet goed werden beschermd tegen het levensgevaarlijke werk op zee. Na een staking van 2 maanden werden 15 Chinezen gedood door de Curaçaose overheid. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.